Jelles Koerst. Eerste editie, waarom heb jij eigenlijk je schouder eronder gezet? En wel, Mark, heel simpel. Hey, ik vind eerst en vooral onze traditie van sinds jaren, dat is kermis, dat is koers. En ik weet, ja, in het verleden, dat is al 60 jaar lang, is er altijd koers geweest. Hey, er is altijd koers geweest. Veelal elite zonder contract. Ja. Hey, dat is al, ja, sinds jaar en dag. WTC in der tijd, hey, die hebben hier, ja, een hele ruime, grote geschiedenis. En ik weet ook dat de mensen dat van vandaag, ja, ja, die tradities die verwateren wat. En dat is niet altijd makkelijk, hè, want je hebt zijngevers nodig. Je hebt heel veel, ja, gezocht van mensen. Want dat is logisch, je zit in een ander gegeven. Het is een andere tijd. Mensen werken alle twee, die willen naar huis. Ja. Die stond daar te wachten voor de koers. Ja. Dat is niet plezant. Maar ik weiger eigenlijk in te boeten op die tradities. Die tradities die moeten verdorie blijven bestaan. Ik wil hier zelf ook met mijn klein of met mijn kleinkinderen later in een hamburger eten, een pint drinken en zo naar de koers kijken. Ongelooflijk. Want uiteindelijk, koers op zijn ziel is, dat is altijd al geschiedenis en cultuur geweest. En daarom dat ik gezien heb tegen het gemeentebestuur, man, ik begrijp de situatie, het is hier moeilijk, maar laat ons samen even kijken naar een oplossing. Maar ik hoor helpen, dan kunnen we die tradities eigenlijk in hier aan. Koers moet blijven op zijn gillen. Ja. Dat mag, ja, niet verdwijnen. Voilà. Andy, nice, bedankt. Geen bedankt, Mark. Even om er een lap op te geven. Stappige koers van mogen, hè. Voilà. Ja, ze hebben een bedrijf en dat is ook een kampje in de fiets. We hebben niet echt koers. En dan daar kunnen we daar eens kijken en eerst in de zon van de zon. Dat is de eerste keer dat we een fietsje kijken aan de leer. En als we nu aan de inschrijving staan, meevoeren, dan denk ik dat we van een succes mogen spreken. Dank u wel, meneer. Ik sta echt aan de boel voor. En ik wil altijd nog iets kunnen doen. Ik sta bij en krijg een kom. Dank u wel, want we zitten hier met de mannen. Dus tegen volgend jaar hetzelfde wedstrijd, maar de categorie verkleed fietsen. En dat geloof ik, dat spreek voor mezelf, dat ik zeker kom. Maar ik weet niet, misschien. Keert! We hebben het allemaal tegen in dat een transponder op zijn fiets zetten. We hebben 119, waar is die? Deelnemen is belangrijker dan winnen. Door het eenvoudige feit dat er inderdaad maar één persoon kan winnen. Dus 7 ronden waarvan 1 achter de. Dus nu is dat schoon. Dus de eerste ronde is hier afgelegd. Wie had zo de middag ook de premie geschoven, dat haar wordt in heel hand. En we zijn wel voorbij. Ik geef de tweede en Willem Brenner is daar tweede. En de laatste. De laatste ronde, de visie zal verloopt worden na de tweede wedstrijd. Hier op het podium, ja, geschoven door de burgemeester, meneer de schepen van de visie van Hammer. Heeft al dikwijls voor de regio te meegeven? Het is de derde keer. Ik ben dit jaar gestart met de eerste wedstrijd te fietsen. En ja, het resultaat van die week. En ben je nog vrijgezel of is dat al? Want die staan veel dames te wachten op de knappakkers. Dus ik begin blij dat niet. Mijn vrienden is een goede vriend van de burgemeester. Dus, Ik voel me hier thuis, bij mijn eigen hart. Sint-Gilles, je bent het echt wel waard.